Zwarte Cross is toch alleen maar boeren met blote lichamen, met modder gooien, met bier gooien. Op een gegeven moment was het het grootste festival van Nederland. Wat ik zo tof vind, er is een festival gebouwd om een cultuur heen. Kante Rugby, 25 jaar lang bij de Zwarte Cross. Helaas heeft Hendrik Jan besloten afscheid te nemen van de feestfabriek. Het is verkocht naar de anderen, de Engelsen. Dus dan moet ik maar afwachten hoe dat gaat.